Goedenavond iedereen. Mijn naam is Shaidin en ik ga vandaag een presentatie geven over Steemit. Mijn doel voor vandaag is om jullie zover te krijgen dat iedereen die het filmpje kijkt, dat hij dan in staat is om zijn eigen Steemit blogs te gaan publiceren. Ik ga eerst even vertellen wat blockchain is. Blockchain is de technologie achter Steemit. Daarna ga ik vertellen wat Steemit is. En ik ga vertellen wat de roadmap is. Die is gemaakt door de founders van Steemit. Dan wil ik graag uitleggen waarom iedereen mee zou moeten doen met Steemit. En dan is natuurlijk de vraag, hoe begin je? En hoe je uiteindelijk ook je eigen blogs kan publiceren. Dus ik geef je een aantal praktische tips. Ik vertel je hoe je foto's kan uploaden. En hoe je die weer kan laten zien in je blogs. Ik vertel je hoe je het handigst je post kan formatten. En uiteindelijk ook hoe je artikelen kan promoten. Ten eerste, wat is blockchain? Nou, het lijkt me het handigst als we beginnen met het kijken van een filmpje. Het is een heel duidelijk filmpje die uitlegt wat blockchain is. What if there's a technological advancement so powerful that it transforms the very basic pillars of our society? A technology which fundamentally influences the way that our economy, governance systems, and businesses function, and could change our conceptual understanding of trade, ownership, and trust. This technology already exists, and it's called cryptocurrency. People often think of Bitcoin as only virtual money or a transaction system. But if you look closer, you'll see that the monetary aspect is just the tip of the iceberg. That's because Bitcoin is a groundbreaking internet technology for which money is merely one of the possible applications. Money exists to facilitate trade. Through the centuries, trade has become incredibly complex. Everyone trades with everyone worldwide. Trade is recorded in bookkeeping, and this information is often isolated and closed to the public. For this reason, we use third parties and middlemen we trust to facilitate and approve our transactions. Think of governments, banks, accountants, notaries, and the paper money in your wallet. We call these trusted third parties. This brings us to the essence of Bitcoin. Bitcoin software enables a network of computers to maintain a collective bookkeeping via the internet. This bookkeeping is neither closed nor in control of one party. Rather, it is public and available in one digital ledger which is fully distributed across the network. We call this the blockchain. In the blockchain, all transactions are logged, including information on the time, date, participants, and amount of every single transaction. Each node in the network owns a full copy of the blockchain. On the basis of complicated, state-of-the-art mathematical principles, the transactions are verified by the so-called Bitcoin miners, who maintain the ledger. The mathematical principles also ensure that these nodes automatically and continuously agree about the current state of the ledger and every transaction in it. If anyone attempts to corrupt a transaction, the nodes will not arrive at a consensus, and hence will refuse to incorporate the transaction in the blockchain. So every transaction is public, and thousands of nodes unanimously agree that a transaction has occurred on date X at time Y. It's almost like there's a notary present at every transaction. This way, everyone has access to a shared single source of truth. This is why we can always trust the blockchain. The ledger doesn't care whether a Bitcoin represents a certain amount of euros or dollars, or anything else of value, or property for that matter. Users can decide for themselves what a unit of Bitcoin represents. A Bitcoin is divisible in 100 million units, and each unit is both individually identifiable and programmable. This means that users can assign properties to each unit. Users can program a unit to represent a eurocent, or a share in a company, a kilowatt-hour of energy, or a digital certificate of ownership. Because of this, Bitcoin is much more than simply money and payments. A Bitcoin can represent many kinds of property: 1,000 barrels of oil, award credits, or a vote during elections, for example. Moreover, Bitcoin allows us to make our currency smarter and to automize our cash and money flows. Imagine a healthcare allowance in dollars or euros that can only be used to pay for healthcare at certified parties.
In this case, whether someone actually follows the rules is no longer verified in the bureaucratic process afterwards. You simply program these rules into the money. Ergo, compliancy up front. The unit can even be programmed in such a way that it will automatically return to the provider if the receiver doesn't use it after a certain amount of time. This way, the provider can ensure that allowances are not hoarded. A company can control its spending in the same way, by programming budgets for salaries, machinery, materials, and maintenance so that the respective money is specified and cannot be spent on other things. Automizing such matters leads to a considerable decrease in bureaucracy, which saves accountants, controllers, and the organization in general an incredible amount of time. The programmable open character of Bitcoin allows us to completely rebuild and innovate our financial sector and our administrative processes, make them more efficient and transparent, and significantly decrease bureaucracy. But there's more. In an Internet of Things, our economy will be dealing with machines that actively participate in the economic traffic. In fact, they're already here. Think of a vending machine, or drones delivering packages. These machines are unfamiliar with the concept of trust, but Bitcoin is not. Because of Bitcoin, the drone can be 100% certain that it will deliver the package to the right recipient and know for sure that it's been paid for. And we can program the vending machine in such a way that it will automatically keep track of its supplies, order new supplies from the supplier, and pay for them automatically. Of course, you'll understand that this is only the beginning. Internet technology is disruptive and breaks the status quo. It opens markets and breaks the positions of middlemen all the time. Bitcoin and cryptocurrencies have caused a paradigm shift. It's time to explore this new technology constructively and critically and openly discuss potential applications. Het belangrijkste wat je moet halen uit het filmpje is dat de blockchain-technologie een nieuwe technologie is. Wat je verder moet weten is dat blockchain dus een gedecentraliseerde database is. En in die database staat dan in wie welke transactie heeft gemaakt, wanneer, ook naar wie toe. Maar je kan ook andere dingen in de database zetten. Je kan ook een blog erop zetten, een artikel. Of je een eigendomsakte. Dus je kan van alles in de database stoppen. En het mooie dat het gedecentraliseerd is dat het heel moeilijk te hacken is. Er is geen centrale server waar een hacker naartoe kan gaan. Of een server die even plat kan leggen. En dan niemand meer toegang heeft tot alle informatie in de server. Dus je kan je bijvoorbeeld voorstellen dat PayPal heeft bijvoorbeeld een server in Groningen. Als de stroom bijvoorbeeld uitvalt in Groningen, dan valt de server uit en kan niemand meer betalingen doen met PayPal. Maar met blockchain, omdat het gedecentraliseerd is en die database gekopieerd is naar alle computers die aangesloten zijn op het blockchain-netwerk, dat als er eentje uitvalt, dan heb je nog duizenden andere computers die ook die database hebben. Dus als je het echt wil hacken, moet je langs al die duizenden gaan en die ook allemaal hacken. Daarom is het zo veilig. Dus het is moeilijk te vervalsen en te hacken. En wat je ook moet weten uit het filmpje is dat Bitcoin dus de eerste applicatie is van blockchain technologie. Maar er zijn nog veel andere applicaties mogelijk. Nou, nu gaan we overstappen van blockchain naar Steemit. Steemit is een andere applicatie. Hiervoor heb ik een heel klein filmpje van ongeveer 2 minuten. Lijkt me goed als we die eerst even gaan zien. Steem was built to empower people across the world. The Steem blockchain has many ways for the regular person to earn cryptocurrency. In Steem, regular people get rewarded with Steem for creating and curating content, as well as for mining, trading, and holding the currency. Similar to other cryptocurrencies, it pays contributors by creating new tokens at a set rate with specific rules. The technology that powers Steem has publicly demonstrated its ability to process thousands of actions per second, which is more than enough capacity to handle several times the activity of some popular social media platforms, such as Reddit.com. In social media applications, Steem rewards users with Steem dollars and voting power for posting and curating quality content from all over the internet. One application for this is Steemit.com.
50% of Steam's content rewards are paid as Steam Power, which gives the winners more power to curate content and get Steam rewards. And the other 50% of all Steam's content rewards are paid in Steam dollars, which drives their use. In payments and remittance, the Steam dollar is a cryptocurrency that is always worth about $1 worth of Steam. With this, anyone can reward, pay, and remit to others without the monetary and cognitive costs of price swings. The stability of the Steam dollar represents an opportunity to serve the 2 billion unbanked people on our planet. Other types of people Steam represents opportunities for are creators, curators, remitters, merchants, market makers, shoppers, entrepreneurs, bloggers, commenters, internet readers, community leaders, referrers, and sign-up party hosts. Check out Steam's informational website, steam.io, to learn more, or meet up with the community in the Steam Slack channel by following this link. Dus wat je uit de filmpje moet halen is dat Steemit is een gedecentraliseerd social media netwerk. Het is een applicatie van blockchain technologie. Het werkt ook tegen censuur. Alles wat op de blockchain wordt gezet, kan ook niet meer eraf. Dus als jij je blog post, dan zal die voor altijd daar bestaan. Het voordeel is dat het bedrijf als bijvoorbeeld Facebook, die hebben de macht om jouw content op Facebook aan te passen. Of zelfs te verwijderen. Dat gebeurt ook wel eens op YouTube. Maar met Steam kan het niet. Hij lijkt heel veel op Reddit. Reddit is een andere social media website. En je kan Steam Powers verdienen en Steam Dollars. Ik wil even vertellen wat de plan is van de founders van Steemit. Wat zij willen doen voor Steam adoptie. Steam is zeg maar de currency achter Steemit. En als ze nou genoeg gebruikers hebben van de Steam currency en de Steam dollars, dan kan er uiteindelijk een marktplaats worden gecreëerd waarin mensen ook gaan handelen in Steam dollars. En uiteindelijk, als er zoveel mensen zijn die gebruik maken van Steam dollars en Steam, dan zou het zelfs kunnen concurreren met de euro, de yen, de US dollar. Er is een website waarin je statistieken kan zien in hoeveel mensen op Steemit zitten. De website is steamed.com. Ik had vanochtend even gekeken, het zijn nu 101.000 mensen. Ik herinner me nog dat vorige maand toen we hier voor het eerst samenkwamen was voor mij 83.000, 85.000. Dus bijna een groei van 20% binnen 1 maand. Dat is echt veel. Waarom zou ik meedoen met Steemit? Nou, als je het leuk vindt om content te creëren, als je het leuk vindt om te bloggen of te vloggen, dan is Steemit een ideale plek voor jou om daar je content te laten zien. Ook als je het leuk vindt om content te curaten, dus het plaatsen van comments op andere content, of het upvoten en downvoten van content. Als je het leuk vindt om content te lezen en te zien, is Steemit ook een leuke plek. Het is heel erg gevarieerd. Je hebt heel veel mensen die schrijven over een heleboel verschillende dingen. Je hebt travels, je hebt koken, je hebt iemand die geeft danscursus, yogalessen. Het is ook leuk om mee te doen met Steemit wanneer je deel wilt nemen aan een revolutionair concept. En er zijn een groepje nu bezig met het maken van een soort van YouTube. En die koppelen ze dan aan Steam. Maar ja, wie weet is een YouTube-killer. En het is ook leuk om aan Steemit deel te nemen wanneer je geld wilt verdienen. Andere reden nog om Steemit te gebruiken is als je de achterliggende filosofie wil ondersteunen. Hoe begin je dan aan Steemit? Het is heel simpel. Je gaat naar de website steemit.com. Daar kan je een account aanmaken. Het enige wat je nodig hebt is een Facebook-account of een Reddit-account. En tot slot, het laatste onderdeel van de presentatie, is een aantal praktische tips. Wanneer je een artikel wilt plaatsen, dan maak je gebruik van een editor. Dan kan je een titel toevoegen. Je kan ook een... Bedoel je op de website nu zelf? Bij Submit a Story.
Hier kan je dan een titel toevoegen. Dus de titel van je artikel. Daaronder heb je een write your story, dan schrijf je gewoon de content. En daarom heb je tags. En je kan 5 tags kan je toevoegen. Het is belangrijk om de juiste tags te kiezen, zodat mensen weten dat als jij schrijft over bitcoin, of wanneer iemand zoekt op bitcoin, dat je dan wel je artikel daaronder komt. Ja. Oké. Een hele goede tip wanneer je een artikel plaatst is om de artikel een goede format mee te geven. Want het is gewoon heel saai om een tekst te lezen die plat is inderdaad. Het is ook goed om plaatjes toe te voegen. Ja. Om plaatjes toe te voegen is om ze eerst online toe te voegen via een andere website. En dat doe je dan via steemimg.com of imgsafe.org. Als je die daarop plaatst, dan geeft hij voor jouw foto een linkje mee. En die linkje kan je kopiëren. En plakken Plakken in de editor inderdaad. Tot slot nog iets over promoten van artikelen. Het is handig als je een artikel plaatst om ook te delen met vrienden die je hebt, die ook op Steemit zitten. Het is ook handig als je op Facebook een Steemit groep opzoekt. En om het daar later plaatsen. Wat je ook kan doen is je kan naar Steemit chat gaan. Ik wil even vertellen hoe je dat kan vinden. Als je naar steemit.com gaat, dan heb je rechtsboven heb je dan die 3 streepjes. Ja. Als je daarop klikt zie je Steemit chat staan. Er zijn heel veel chatgroepen of heel veel kanalen waar je ook je post kan promoten. Dus als je bijvoorbeeld een artikel schrijft over anarchisme, dan is het handig om je ook je post te delen met iedereen in de anarchisme kanaal. Ja, tot slot wil ik nog even vertellen over het verschil tussen Steam Powers, Steam Dollars en Steam zelf. Steam zelf is de currency. Die kan je kopen op de markt. Je kan hem ook houden in je wallet. Toen ik net begon met Steemit, toen wist ik er nog niet zo heel veel vanaf. Wat ik eerst deed was Steams kopen. En dan Steams omzetten in Steam Power. Omdat ik meer voting power wilde. Dat zou een reden kunnen zijn waarom je Steam wil kopen. Een andere reden waarom je Steams wil kunnen kopen is als je wil speculeren. Steam Power voor je voting power. Hoe meer Steam Power je hebt, hoe meer je invloed kan maken wanneer je een post upvote of downvote. Nu hebben we dus Steam gehad, we hebben Steam Power gehad. Over Steam Power is dat je echt heel veel rente krijgt op Steam Power. Ik weet echt niet hoeveel het nu precies is, stil jammer. Maar ik weet wel dat het echt enorm veel is. Dan heb je nog Steam Dollars. En Steam Dollars is iets wat je ook krijgt uitgekeerd wanneer je een artikel hebt geplaatst. Die Steam Dollar kan je ook meteen verkopen. Die staat gelijk aan de US dollar 1 Dus zeg maar 1 US dollar is ook 1 Steemit dollar. Ja, inderdaad. Oké. Maar ook daar krijg je rente op. Ja. Alleen de rente op Steam Dollar is niet zoveel. Het is ongeveer 10%. Nu weet je eigenlijk voldoende om te kunnen starten.